is even een gypsy Kelly, hè? Ja, je mag je wat wilskracht voor hebben. Ja, voor de Fries. Maar hoe oud ben je ook? Over een maand verkeerd 80. Mooie leeftijd, hè? Als je 80 is zwom hebt, dan kan dat, lukt het nou ook nog wel. Ja, daarom. Ik doe mijn best. Nou, daar ging je. Het is eerst wat fris, want die vrouw die had de gekker maar die wil ik net. Die zet dus even wat uit te laten. Hij zit er gek mooi in. Ja, ze had een gekmuis. Ja, denken ze dan, maar dat is net zo. We hebben volledige waardering voor hen. Wij vinden dit een geweldige prestatie. Dus je bent eigenlijk stiekem gewoon een beetje jaloers op hen. Ja, eigenlijk wel. Ja, ik zie wel graag dat mijn lichaam daar stiert dat ik mag doen. Maar ik moet wat maar wetter hebben, want mijn oude bonken die kan dat net meer van eer. Krimpen ze dan? Krimpen ze dan? Nee, die mensen geen nooit. Even terugzetten. Even troosten. En hoe vaak doe je dit? Alle dagen. Het is heel ontspannen. Ja, in de tuin zit ik. Ja, maar we moeten alleen beweging doen. Oh, rust, rust. Doe je wel eens een wedstrijdje? Dan moet het ik leeftijd in orde wezen, zult eerlijk wezen. Ja. Ja, misschien mooi. Nou, ik ben wel de oudste stapper, hè? Ja. De oudste stapper van de stad? Nou zo. Ik ga alleen een keer een flesje in de boes. Het werk is die en ik voel me vrij. Ik zo naar die en de laag is naar mij. Het is een heerlijke rij. Vaak is geen komen. Waar sto bist en hoe sto dost. Sa's net hier, nou was wil en nog. Hey, hey, je maakt een heerlijke rij. Dat wordt niet allemaal op televisie. Litsen nou maar praten, want ik vind die afzak Chris. Haast de 10 gaten, ik dan het nee, dat stond me bij de beest. Het werk is die, ik viel me vrij. Zo naar die en de laag is nooit bij. Hey, hey, hey. Het is een heerlijke dag. Dat was te bitter. Oh, wat erg. Erg. Wat erg. Wat erg.